Ik moet alleen al lachen om de namen die Primadonna verzint. Vooral die baas. Deze heet Tepito. Nou, ik vind het een echte Tepito, dit jongens. Mooie zwarte BH van Primadonna Twist. Ik ga mijn handen er een beetje in houden, kan jij beter filmen. Van Primadonna Twist in de basiskleur zwart. Met eroverheen een fluorescerende gele kleur Superblitz. Hij schijnt ook echt, hoe heet dat, de blacklight, of hoe noem je dat, in dat speciale licht ook echt te reflecteren. Maar ik weet niet, staan jullie altijd in je BH te dansen overal, dat je dat ziet? Maar gewoon super tof dat hij dat kan. Hij is erin voorgevormd. En hij is er in een driedelige cup. Ik ga mijn handen weer een beetje inhouden. Want dan zien jullie weer hoe schatje het is. In het zwart zit een klein stipje, of niet? Een soort klein werkje, blokje, stipje. Heel erg schattig. En daar hebben ze een bijpassende string en een bijpassende slip bij. En die slip is eigenlijk een hipster, hè, noemen ze dat. Een bredere, even netjes, dan ben ik niet goed voorbereid deze keer. Dat komt omdat ik zo enthousiast ben over deze. Schattig broekje met aan de achterkant een klein driehoekje. En daar hebben ze dat kant weer in verwerkt. En hier zie je ook beter dat stipje. Hè? Want het is, ja, het is eigenlijk geen stipje, het is meer een wiebertje. Nou. Stipje, superleuk gewoon. Is ook een hele mooie stringbaar. Maar wij dachten, hebben jullie toevallig verleden jaar deze BH, of de verleden jaar, van begin van dit jaar, deze BH gekocht? Dit is model Glass Beach. Die kun je natuurlijk geweldig, als je hier de slip van hebt, geweldig combineren met deze BH. Dus dan scheelt je wel weer een broekje kopen. Nou, wij denken toch mee, de kleintjes tellen. In ieder geval, nieuwe mooie serie. Primadonna Twist. De Pepito.